Het laatste akkoord. Down the door het lei. Verake als in geflood. Die eerste als in geflood. Het element en Clara de Vries wist op dat moment dat zij niet alleen haar eigen ziel het doen haar leven, maar ook de verloren hoop van allen die haar hoorden, inclusief de man die enkele minuten eerder nog had geprobeerd haar voorgoed het zwijgen op te lekken. 3 uur eerder zat Clara op haar knieën op de koude tegelvloer van het personeelstoilet, kinderbraksel wegwrijvend, terwijl het kwaadaardige gelach van de andere schoonmaaksters door de gang weer klonk. Haar handen, schraal en ruw van het industriële reinigingsmiddel, trilden niet van vermoeidheid, maar van een ingehouden woede die ze zo lang had onderdrukt dat het deel was geworden van haar dagelijkse spijsvertering. Het lichtblauwe uniform, gevlekt en veel te ruim, verborgen lichaam, dat ooit de elegantie van halajurken had gekend, net zoals haar korte, verkleurde nagels vingers verborgen, die ooit over pianotoetsen dansten met de precisie van een hartchirurg. Clara, maak je haast, er zijn nog 3 toiletten te doen voor 9 uur, schreeuwde Sonja, de supervisore, van buiten. Haar stem had die toon van kunstmatige superioriteit die mensen met weinig macht gebruiken om hun eigen frustraties te compenseren. Clara antwoordde niet. Ze had geleerd dat stilte, hoe pijnlijk ook, minder pijn deed dan de woorden die uit haar mond zouden kunnen komen als ze zichzelf liet gaan. Terwijl ze het beslagen spiegel afveegde, zag Clara haar eigen spiegelbeeld en herkende ze voor een seconde de vrouw die haar aankeek niet. Het bruine haar, ooit zorgvuldig verzorgd, zat nu in een slordige noot. De groene ogen, die ooit schitterden onder de schijnwerpers van gerenommeerde podia, leken dof, als ramen van een verlaten huis. Ze was 42, maar voelde zich 100. Het Staatstheater Amsterdam was die ochtend bijzonder druk. Het was de dag van het grote benefietavontuur georganiseerd door Victor de Graaf, de machtige vastgoedmagnaat, die een soort cultureel mecenas in de stad was geworden. Clara kende die naam goed, iedereen in de regio kende hem. Victor was het type man dat geloofde dat geld hem recht gaf op alles en iedereen, inclusief de dromen van anderen. Terwijl ze de kleedkamer schoonmaakte, hoorde Clara fragmenten van de gesprekken van de muzici die zich voorbereiden op het evenement. Ze spraken over zangtechnieken, over interpretatie, over de emotie die in elke noot tot uiting moest komen. Elk woord was als een naald in haar blote huid, herinnerend aan een tijd waarin ze die taal niet alleen begreep, maar vloeiend sprak. De flashback kwam zonder waarschuwing, zoals altijd. Opeens bevond Clara zich niet meer in de kleine, benauwde kleedkamer van het Staatstheater, maar op het podium van het Theater Amazonas in Manaus, 15 jaar geleden. Ze droeg een zwarte jurk die woog als water in de wind, en haar stem steeg door de galerijen van het historische theater als een gebed dat tot muziek was gemaakt. Het publiek stond op, juichend voor een interpretatie van O mio babino caro, die mannen en vrouwen zonder schaamte deed huilen. Die avond werd Clara de Vries beschouwd als een van de meest veelbelovende sopranen van het land, met getekende contracten voor optredens in Europa en uitnodigingen voor internationale festivals. Maar toen, zoals altijd, brak de herinnering af. Het auto-ongeluk waarbij haar ouders omkwamen. De daaropvolgende depressie, de stem die letterlijk verdween tijdens de maanden van rouw, een fenomeen dat artsen psychogene afonie noemden. Toen ze eindelijk weer kon spreken, ontdekte ze dat ze niet alleen haar baan en contracten had verloren, maar ook het vertrouwen in zichzelf. De muziekindustrie is meedogenloos voor wie kwetsbaarheid toont, en Clara had dat op de meest rede manier geleerd. Het geluid van zware stappen in de gang bracht haar terug naar het heden. Victor de Graaf deed zijn ochtendronde, elk detail van het theater inspecterend, als een generaal die zijn troepen controleert. Hij was een imposante man,
met brede schouders en onberispelijk gekamd grijs haar. Hij droeg een Italiaans pak, dat waarschijnlijk meer kostte dan Clara in een heel jaar verdiende. Zijn kleine berekenende ogen onderzochten alles met de precisie van iemand die gewend is om gebreken te vinden, om zijn macht uit te oefenen. Jij, zei hij, wijzend naar Clara, zonder haar in de ogen te kijken. Schoonmaakster, is het podium schoon? Ja, meneer, antwoordde Clara, zachtjes, haar ogen op de grond gericht. Ja, meneer, zegt me niets. Ik vroeg of het schoon is, zoals het moet zijn. Want als het dat niet is, blijf je hier de hele nacht, tot het dat wel is. Clara voelde de warmte in haar nek stijgen, een mengeling van vernedering en verontwaardiging, die veel te vertrouwd was geworden. Het is schoon volgens de specificaties, meneer de Graaf. Victor kwam dichterbij, en Clara kon de geur van zijn dure parfum ruiken vermengd met iets dat ze identificeerde als pure minachting. Volgens de specificaties, herhaalde hij, haar stemtoon vreednapend. Jullie, gewone mensen, begrijpen niet wat excellentie is. Voor jullie is schoon alles wat geen zichtbaar vuil heeft. Voor mij betekent schoon perfectie. De andere schoonmaaksters, die in de kang stonden, boogden hun hoofd, alsof ze te druk bezig waren om de publieke vernedering van Clara te horen. Ze kende die overlevingsstrategie goed, ze had hem zelf vaak gebruikt. Niemand wilde het volgende doelwit zijn, en nog iets, vervolgde Victor. Zijn stem nog autoritairder. Er zullen vandaag belangrijke artiesten in dit theater zijn. Echte mensen, niet zomaar, wie dan ook. Ik wil dat jullie onzichtbaar blijven. Ik wil jullie niet zien, niet horen, niet eens ruiken tijdens het evenement. Is dat duidelijk? Clara knikte, maar ergens in haar was iets gebroken. Misschien was het woord echte mensen, dat als de druppel die de emmer deed overlopen fungeerde. Of misschien was het de toon die Victor gebruikte, dezelfde toon die ze van producenten en managers had gehoord toen haar carrière instortte. De woede die ze jarenlang had onderdrukt, begon in haar keel te borrelen. Het evenement begon om 8 uur 's avonds. Clara had dan thuis moeten zijn, maar Victor had een aantal medewerkers verzocht om voor noodgevallen in het gebouw te blijven. In de praktijk betekende dit dat ze zich moesten verstoppen in de kelders van het theater. Klaar om elk probleem op te lossen, zonder de illustere gasten te storen. Clara vond een rustig hoekje, achter in het decor, achter een zwaar gordijn, van waar ze het spektakel perfect kon horen. Het eerste deel was een pianorecitaal. De muzikant was technisch bekwaam, maar Clara merkte een gebrek aan emotie in zijn interpretatie op. De noten zaten allemaal op de juiste plek, maar er zat geen ziel in de muziek. Daarna was het de beurt aan een jonge sopraan, waarschijnlijk in de 20. Clara sloot haar ogen en luisterde. Het meisje had een mooie, goed getrainde stem, maar het ontbrak haar aan diepte. Het was het soort optreden dat lijken imponeerde, maar dat elke ervaren professional oppervlakkig zou herkennen. Clara wist waarom, want ze was zelf ook zo geweest, jong, getalenteerd, maar nog niet diep genoeg door het leven geraakt, om ware emotie in haar stem te laten doorschijnen. Tijdens de pauze hoorde Clara Victor met enkele gasten praten vlakbij het gordijn, waar ze zich verscholen had. Het meisje zingt mooi, maar ze heeft geen persoonlijkheid, zei een vrouwenstem, waarschijnlijk van een society-dame, die zichzelf beschouwde als een cultuurexpert. Dat is wat we tegenwoordig hebben, antwoordde Victor. Techniek zonder ziel. In mijn tijd hadden artiesten levenservaring, wisten ze wat het betekende om voor de kunst te lijden. Tegenwoordig is alles zo makkelijk, zo oppervlakkig. Clara lachte bijna om de ironie. Daar was Victor, een man die de fortuin van zijn vader had geërfd en nooit een echte moeilijkheid in zijn leven had gekend, die het had overleden en artistieke diepgang.
Het tweede deel van het recitaal begon met een instrumentaal stuk. Clara gebruikte het moment om door het theater te lopen en te controleren of alles in orde was volgens haar verantwoordelijkheden. Toen ze vlakbij het podium kwam, gebeurde het onvoorstelbaar. De jonge sopraan, die Ave Maria van Schubert als afsluiting zou zingen, had een compleet blackout. Clara zag alles vanuit de coulissen, het meisje in het midden van het podium, verlamd, de pianist die probeerde haar te helpen, het publiek dat begon ongemakkelijk te worden. Het meisje probeerde 3 keer te beginnen, maar elke poging werd haar stem zwakker en trilleriger. Victor verscheen als een wervelwind achter de schermen. Wat in godsnaam gebeurt hier? Fluisterde hij woedend tegen die artistiek leider van het evenement. Ze heeft een blackout, ze is nerve, lekte de rechtser uit, duidelijk wanhopig. Nerve, ik betaal een fortuin voor deze evenementen, en zij wordt nerve, wint, in oplossing, nu. Clara keek toe hoe de scène zich ontvouwde. Het meisje was huilend van het podium gegaan, en het publiek mompelde ongeduldig. Victor gebaarde, woedend, naar het technische team, eisen dat ze onmiddellijk een vervanger zouden vinden. Maar er was geen vervanger. Het evenement, dat de hoogtepunt van het culturele seizoen van de stad moest zijn, stortte in elkaar voor de ogen van 400 belangrijke mensen. Toen bewoog er iets in Clara. Het was geen bewuste beslissing, maar een impuls die van diep binnenuit kwam. Ze zag zichzelf naar de artistiek leider lopen. Ik kan zingen, zei ze zachtjes. De man keek haar aan alsof ze een vreemde taal sprak. Hoezo? Ik zei dat ik kan zingen. Die Ave Maria, ik ken die. Victor, die het gesprek had gehoord, kwam dichterbij met een uitdrukking van ongeloof en irritatie. Je maakt toch geen grapjes? Jij bent een schoonmaakster, ik ben een sopraan, antwoordde Clara, en haar stem droeg voor het eerst in jaren een vastberadenheid die ze was vergeten te bezitten. Victor's lach was vreed en luid, in sopraan. Jij, grapje, ik heb geen tijd voor spelletjes van medewerkers, met grootheidswaanzin. Maar de artistiek leider, wanhopig over de situatie, greep Victor's arm vast. Wacht, op dit moment is alles beter dan het evenement zo te laten eindigen. Als zij zegt dat ze kan zingen, zij is een schoonmaakster, herhaalde Victor, alsof die woorden een definitieve uitspraak waren over Clara's capaciteiten. En dan nog, zei Clara, haar stem won aan kracht. Beethoven was doof, Ray Charles was blind, Billie Holiday was verslaafd, Pavarotti was dik. Denk je dat talent geeft om het beroep van iemand? De stilte die volgde was gespannen. Victor keek haar aan alsof ze 2 meter voor hem was gegroeid. Clara hield haar blik vastberaden, voelend wat ze al 15 jaar niet had gevoeld. De zekerheid van wie ze werkelijk was. 5 minuten, zei de artistiek leider uiteindelijk. Als je zegt dat je het kunt, geef ik je 5 minuten om het te bewijzen. Clara knikte. Ik moet me even omkleden. 15 minuten later was Clara in het kleedkamertje van de jonge sopraan, gekleed in eenvoudige zerverjurken, in eenvoudig, zwart, maar elegant model. Ze had haar haar losgelaten en een vergeten lippenstift in een lade gevonden. Toen ze in de spiegel keek, zag ze voor het eerst in jaren Clara de Vries, de artieste, niet Clara de Vries, de schoonmaakster. Haar handen trilden, maar niet van angst. Het was een vertrouwde trilling, dezelfde die ze voelde voor elke belangrijke uitvoering. Het was pure adrenaline, verwachting, de anticipatie van het moment waarop alles mogelijk zou worden. Vanuit het podium hoorde ze de artistiek leider aan het publiek uitleggen dat er in last minuten vervanging zou zijn. Enkele gemompel van ongeduld verspreidde zich door het publiek.
Clara sloot haar ogen, legde haar hand op haar borst en deed wat ze 100 keer eerder had gedaan. Ze verbond zich met haar ademhaling, met haar middenrif, met haar ziel. Achter de schermen wachtte Victor als een roofdier klaar om zijn prooi aan te vallen. Clara kon hem daar voelen, hopende dat ze zou vallen, zodat hij haar mislukking kon gebruiken als nog een bewijs dat mensen als zij hun plaats moesten kennen. Ze betrad het podium, het schijnwerperlicht verblindde haar even, maar al snel wendden haar ogen zich aan. Het publiek was een zee van nieuwsgierige gezichten, sommige sceptisch, anderen verveeld. Met stevige passen liep ze naar het midden van het podium en er gebeurde iets magisch. 15 jaar, stilte en vernedering verdwenen als sneeuw voor de zon. Hier was haar thuis, de plek waar ze altijd al had gehoord. De pianist, een heer met wit haar en een vriendelijke blik, gaf haar een bemoedigende glimlach. We doen het samen, fluisterde hij. Clara knikte, haalde diep adem en gebaarde hem om te beginnen. De eerste pianoklanken vulden het theater als kristalhelder water in glas. Clara wachtte haar moment af, voelend hoe de muziek door haar lichaam stoof. Doet door haar aderen. Toen haar tijd kwam, opende ze haar mond en zong. Ave Maria, gratia, plena. De stem die uit haar keel kwam, was niet dezelfde als 15 jaar geleden. Dieper, rijker, beladen met het gewicht van de ervaring. Elke noot droeg jaren van pijn, verlies, van gedwongen stilte. Maar het droeg ook iets wat ze voorheen niet had. De wijsheid van iemand die in de afgrond had gekeken en besloten was terug te keren. Het effect op het publiek was onmiddellijk. Het gefluister verstond volledig. Mensen die op hun telefoon zaten, keken op. Clara voelde de collectieve aandacht zich op haar richten als een zonnestralen door een lens. Ze zong verder en met elke muzikale zin transformeerde er iets in haar en in de zaal. De Ave Maria van Schubert is een gebed, een smeekbede, een kreet van hoop. Maar uit Clara's keel werd het iets meer een verklaring dat schoonheid uit lijden kan voortkomen, dat kunst kan bloeien op de meest onverwachte plekken, dat de menselijke geest sterker is dan welke omstandigheid dan ook. Halverwege het lied opende Clara haar ogen en keek ze recht in de ogen van het publiek. Ze zag tranen op de gezichten van mensen die waarschijnlijk jaren niet meer hadden gehuild. Ze zag harde zaken mensen hun hoofd nederig buigen. Ze zag elegante dames met trillende handen hun zakdoeken vasthouden. En achter de schermen zag ze Victor de Graaf versteefd staan, zijn arrogante uitdrukking vervangen door iets wat ze even moest herkennen, oprechte schok. Toen ze het hoogtepunt van de muziek bereikte, liet Clara al haar pijn, al haar frustratie, al die jaren van stilte transformeren in pure vocale energie. Haar stem steeg, kristalhelder en krachtig, vulde elke centimeter van het theater, galmde door de muren, alsof het gebouw zelf meezong. En toen gebeurde er iets buitengewoons. Het publiek, dat tot dan toe in eerbiedige stilte was geweest, begon zichtbaar geëmotioneerd te raken. Clara zag een man in een duur pak stiekem zijn ogen afdrogen. Een jonge vrouw op de eerste rij snikte openlijk. Een oud echtpaar hield elkaars handen vast, alsof de muziek hen eraan herinnerde waarom ze zich tientallen jaren geleden verliefd waren geworden. Achter de schermen waren andere medewerkers van het theater bijeengekomen om te luisteren. Sonja de supervisor, die Clara altijd met minachting behandelde, had haar hand voor haar mond, haar ogen wijd opengesperd van verbazing. De beveiliging, de technici, de andere schoonmakers,
ze waren allemaal getuigen van de geboorte van een wonder. Clara bereikte het einde van het lied met een lange, perfecte noot die in de lucht hing als een zegen. De stilte die volgde duurde een eeuwigheid. Even was zelfs de collectieve ademhaling niet te horen. En toen stond iemand op. Daarna nog iemand en nog iemand. Binnen enkele seconden stond het hele publiek op, applaudisserend, met een intensiteit die de vloer van het theater deed trillen. Clara bleef in het midden van het podium staan, hijgend, voelend hoe warme tranen over haar wangen rolden. Ze was vergeten hoe dit voelde, de complete connectie tussen artiest en publiek, het moment waarop 2 zielen of 400 zielen elkaar raken door muziek. Het applaus duurde bijna 5 minuten, mensen riepen brava met door emotie verstikte stemmen. Clara maakte haar buigingen, bedankte de pianist en toen ze zich eindelijk voorbereidde om van het podium te gaan, fluisterde er iets in haar een waarheid die ze vergeten was. Ze leefde weer. Achter de schermen was de ontvangst een gecontroleerde chaos. De artistiek leider omhelsde haar met tranen in haar ogen. Mijn God, herhaalde hij. Mijn God, waar was je verborgen? Maar het was Victor de Graaf die haar het meest verraste. De man die haar enkele minuten eerder publiekelijk had vernederd, stond in een hoek, haar aan te kijken met een uitdrukking die ze nog nooit op zijn gezicht had gezien, kwetsbaarheid. Hij naderde langzaam als iemand die zich benadert tot iets heiligs dat hij niet wil schenden. Begon hij en toen stopte hij. Hij probeerde het opnieuw. Ja, waar heb je zo zingen geleerd? Clara keek hem een tijdje aan voordat ze antwoordde. Conservatorium van Amsterdam, specialisaties in Italië en Duitsland. 15 jaar professionele carrière voordat. Ze maakte een pauze voordat ik een schoonmaakster werd. Victor boog zijn hoofd. Voor het eerst in zijn leven stond de man die geloofde dat geld alles kon kopen en definiëren oog in oog met iets wat zijn categorieën niet konden verklaren. Ik wist het niet, mompelde hij. Hoe kon je het weten? Vroeg Clara, haar stem kalm maar vastberaden. Je zag me nooit als persoon, alleen als functie. De stilte die volgde was vol betekenis. Victor de Graaf, de man die bedrijven leidde en de professionele bestemmingen van honderden mensen bepaalde, ontdekte dat hij maandenlang een internationaal opgeleide artiste als een meubelstuk had behandeld. Mag ik vragen wat er gebeurd is? Hoe je? Clara overwoog om niet te antwoorden. Het zou makkelijk zijn om gewoon weg te lopen, hem met zijn vragen en zijn schaamte achter te laten, maar iets in zijn uitdrukking en oprechte nederigheid, die ze vermoedde dat zeldzaam was, deed haar anders beslissen. Mijn ouders kwamen om bij een auto-ongeluk, midden in mijn kar. Ik raakte in een diepe depressie en verloor mijn stem door het psychische trauma. Toen ik 2 jaar later weer kon zingen, was de industrie alweer verder gegaan. Zonder familie, middelen of steunend werk moest ik overleven. Schoonmaken betaalde de rekeningen. Victor sloot zijn ogen alsof hij een klap in zijn maag had gekregen. En begon hij, je behandelde me precies zoals ik verwachtte behandeld te worden, zei Clara. Zoals de maatschappij mensen in mijn positie behandelt. U bent niet bijzonder vreed, meneer de Graaf, u bent gewoon gemiddeld. Het woord gemiddeld trof Victor als een bliksemslag. Hij die zijn hele leven had gedacht speciaal en superieur te zijn, werd gemiddeld genoemd door een vrouw die hij herhaaldelijk had vernederd. Is er iets wat ik kan doen om het goed te maken? Clara glimlachte voor het eerst tijdens het gesprek.
U kunt beginnen met het leren van de namen van de mensen die voor u werken, en misschien de volgende keer dat u iemand beoordeelt op zijn beroep, zich herinneren dat we allemaal veel complexer zijn dan onze baan suggereert. Op dat moment verscheen de artistiek leider weer, hijgend van opwinding. Clara, ik moet met je praten, dringend. Er zijn mensen hier die je willen ontmoeten, ondernemers, producenten, journalisten. Clara keek om zich heen en merkte voor het eerst dat zich een kleine menigte had gevormd achter de schermen. Elegante mensen, sommigen die ze herkende uit cultuurbladen, wachten op een kans om met haar te praten. Mevrouw de Vries, zei een vrouw van middelbare leeftijd, elegant gekleed. Ik ben Patricia van der Berg van het Cultureel Fonds. Uw optreden was buitengewoon. We zouden graag met u willen praten over mogelijkheden. En zo begon een avond die het verloop van Clara's leven volledig zou veranderen. En na de ander naderden mensen met aanbiedingen, uitnodigingen, kansen. Een producent uit Amsterdam sprak over een opera-project. Een onderneemster uit Rotterdam noemde een internationaal festival. Een journalist vroeg om een interview voor een klassiek muziekmagazine. Clara luisterde naar alles met een mix van vreugde en surrealisme. Na jaren van onzichtbaarheid wilden opeens allemaal haar zien, haar verhaal horen, met haar samenwerken. Het was alsof ze jaren onder water had gezeten en eindelijk was opgedoken om adem te halen. Toen ze zich eindelijk van de menigte had bevrijd, was het al na middernacht. Het theater was bijna leeg, slechts een paar medewerkers maakten daarna evenementen schoonmaak af. Clara vond Victor alleen zittend in een fauteuil op de eerste rij, starend naar het lege podium. Ze naderde langzaam. Mag ik erbij zitten? Hij knikte, maar zei niets gedurende een paar minuten. Uiteindelijk sprak hij, ik ben 63 jaar oud. Ik heb een zakelijk imperium opgebouwd. Ik heb meer geld dan ik in 3 levens zou kunnen uitgeven. Ik word in de hele regio gerespecteerd. Hij hield een pauze en vandaag ontdekte ik dat ik niets weet over mensen. Clara antwoordde niet meteen. Ze was moe, emotioneel uitgeput, maar ook levendiger dan ze zich jarenlang had gevoeld. Het gaat er niet om te weten, zei ze uiteindelijk. Het gaat erom te zien. U koos ervoor om me niet te zien. Net zoals veel mensen ervoor kozen om me al die jaren niet te zien. Hoe hebt u het volgehouden? Vroeg Victor. Hoe hebt u dat, hij gebaarde vaag, zo lang verborgen gehouden? Clara glimlachte droevig. Omdat als je iets echt in jezelf hebt, het niet verdwijnt alleen omdat de wereld besluit het te negeren. Het blijft daar, wachtend. Soms doet het zoveel pijn dat je wilt dat het verdwijnt, maar dat doet het niet. Het is onderdeel van wie je bent. Victor knikte langzaam. Ik heb een vraag en je wilt misschien niet antwoorden. Vraag maar, waarom gaf je het niet op? Waarom ging je niet weg hier? Probeerde je opnieuw te beginnen op een andere plek? Clara overwoog de vraag lange tijd. Omdat wegrennen niets geneest. Je neemt je problemen gewoon mee naar een andere plek. Ik moest dit hier doormaken, waar alles begon te instorten, om echt opnieuw te kunnen beginnen. Ze zaten nog een paar minuten in stilte. 2 mensen die elkaar op een volledig onverwachte manier hadden ontmoet op een avond die geen van beiden ooit zou vergeten. Ik weet dat je waarschijnlijk niets van me wilt, na de manier waarop je hebt behandeld,
maar als er iets is wat ik kan doen om je terugkeer naar de muziek te ondersteunen. Clara keek hem recht in de ogen. Dat is er wel. U kunt uw medewerkers met waardigheid behandelen. U kunt zich herinneren dat elke persoon die voor u werkt een verhaal, dromen, talenten heeft die u misschien nooit zult ontdekken. U kunt uw macht gebruiken om mensen op te tillen in plaats van ze te kleineren. Victor slekten. Je hebt gelijk. Ik zal proberen anders te zijn. Probeer niet, zei Clara opstaand. Ze liep naar de uitgang, maar stopte bij de deur en draaide zich een laatste keer naar hem toe. Ah, en meneer de Graaf, dank u wel. Waarvoor? Vroeg hij, verward. Voor de kans om me te herinneren wie ik ben. 6 maanden later stond Clara de Vries weer op professionele podia, maar nu was haar verhaal anders. Ze was niet alleen een getalenteerde sopraan, ze was een kunstenares die tegenspoed had getrotseerd en sterker tevoorschijn was gekomen. Haar optredens hadden een emotionele diepte die mensen op een viscerale manier raakte, omdat elke noot de authenticiteit droeg van iemand die werkelijk had geleefd. Het Stadstheater Amsterdam richtte een beurzenprogramma op voor medewerkers die artistieke talenten wilden ontwikkelen. Het programma heet Verborgen Stemmen en werd persoonlijk gefinancierd door Victor de Graaf, die een heel ander soort mecenas was geworden. Iemand die op zoek was naar talenten op plaatsen waar normaal niemand keek. En Clara, telkens wanneer ze terugkeerde naar dat podium voor speciale optredens, herinnerde ze zich de avond waarop ze haar stem herontdekte. Niet alleen haar muzikale stem, maar haar stem als mens, de moed om op te staan, te eisen, gezien te worden, haar plaats in de wereld op te eisen. Want soms dacht ze, terwijl ze tijdens haar optredens naar het publiek keek, is de grootste daad van rebellie niet schreeuwen tegen onderdrukking. Het is simpelweg weigeren te verdwijnen, volhardend bestaan, je licht laten schijnen, zelfs als de hele wereld lijkt samen te spannen om het te doven. En die avond in het Stadstheater Amsterdam had Clara de Vries precies dat gedaan. Ze had geweigerd onzichtbaar te blijven. Ze had niet alleen voor het publiek gezongen, maar voor iedereen die zich ooit klein, genegeerd, onderschat heeft gevoeld. Ze had bewezen dat talent geen sociale klassen kent, dat kunst in elke grond kan bloeien en dat de meest buitengewone persoon in de zaal soms precies degene is waar je nooit aan gedacht had om 2 keer naar te kijken. De laatste akkoord klonk door het theater als een fluisterend geklaag, maar ook als een verklaring. Clara de Vries was terug, en deze keer om te blijven.